Van harte welkom. Leuk dat je kijkt naar het voorprogramma, de talkshow van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse muzieksector. Als je het hebt over alles wat speelt in die sector, dan moet je het helaas ook hebben over corona en evenementen. Daar praat ik zo meteen over. Eerst ook leuke dingen, want de Nieuwe Nor is verbouwd. Zit nog in de verbouwing, moet ik zeggen. Hè. Binnenkort gaat het allemaal gebeuren. Ik praat erover met Johan de Niet en Maud Berber van de Nieuwe Nor. Welkom. Die verbouwing was een hele klus. En toch kan ik me voorstellen dat jullie tijdens corona wel eens gedacht hebben, oh, het kwam misschien ook wel goed uit op dit moment. Ja, je mag het eigenlijk bijna niet zeggen, maar op het moment dat je met je productie stilvalt, ben je eigenlijk wel blij dat je ergens nog een beetje houvast aan hebt. En natuurlijk zo'n grote onderneming, ja, een hele bouw van een complete zaal, met alles wat erbij komt kijken, van horeca tot barren, tot überhaupt de functionaliteit van het pand, en waar moeten deuren en de muren komen te zitten. Je kunt dan wel veel meer aandacht en tijd inderdaad daaraan besteden. En wat werkt wel en kunnen we toch nog ergens een beetje bijschaven. Ja, jullie doen het natuurlijk samen met een heel team. Maar ik kan me voorstellen, Maud, voor jou de eerste keer in zo'n gigaproces. Wat heb je allemaal meegemaakt de afgelopen tijd? Nou, het grappige is de start heb ik, van de ontwerpfase heb ik ook als vrijwilliger meegemaakt. Toen was ik nog stagehand. En later ben ik als hoofdproductie daar dan gaan werken. En dan ben je heel erg bezig met hoe kun je alles zo functioneel mogelijk inregelen. Dat je bezoekers, je crew en je artiesten natuurlijk goed kan ontvangen. En in dat hele ontwerpsproces, daar ga je ook een beetje stiekem meekijken bij andere poppodia. Hoe pakken zij de dingen aan? En dat proberen bij te schaven in alles wat nog loopt. En natuurlijk is heel veel al letterlijk in beton gegoten. Maar bepaalde dingen kun je nog wel een beetje bijschaven en toch nog iets aanpassen in het ontwerp. En dat hebben we wel heel veel gedaan het afgelopen jaar. Ja, dat beton gaan we zo even zien, want jullie volgen dat proces natuurlijk op beeld. Johan, je gaat naar een zaal van 650 man. Hoe is het voor jou gegaan van het begin tot waar je nu staat? Ja, dat was een hele lange weg, want toen ik in maart 2016 ben ik directeur geworden van de Nieuwe Nor. En de opdracht meegekregen om, laten we zeggen, die verbouwing te realiseren. Alleen op dat moment lag er een ander plan voor dan dat er nu gerealiseerd wordt. En ik heb toen nog eens een keer een analyse gemaakt van wat nu het beste voor de Nieuwe Nor zou zijn. En uiteindelijk hebben we besloten dat we een grotere zaal, dat verstandiger was en betere backstage faciliteiten. Alleen ja, dat betekent wel dat in de mindset van alle mensen die er toen mee bezig waren daaromheen, dan moesten en bestuurders, die moesten natuurlijk nog wel omgezet worden naar dit idee. En dat hebben we overtuigend kunnen doen door te laten zien waarom het nodig was. En vooral ook het verhaal, laat maar zeggen, wat we samen met Parkstad Limburg Theaters en ook bijvoorbeeld met de Oefenbunker hebben, dat we eigenlijk een middenzaal in Parkstad misten. Voor 240.000 inwoners is er een groot gat eigenlijk tussen de kleine zaal van de Nieuwe Nor van ongeveer een capaciteit 350 en de Limburgzaal met een capaciteit van 1500. En ja goed, dat proces. Ja, en daarna krijg je natuurlijk nog een heel proces erachterna. Met tegenslagen, de hoge begrotingen, aanneemsommen die tegenvallen. Nou, je kan het zo gek niet bedenken. Corona die nog wel zijn invloed heeft gehad op allerlei zaken. Maar goed, we zijn nu gelukkig in de afbouwfase. Dus we gaan naar het einde toe. Naar het einde toe. Je staat al een beetje aan die andere kant. Laten we toch nog heel even kijken naar een van de afleveringen over die verbouwing. Met Pablo van der Poel en een beetje halverwege in het proces, laat ik het zo zeggen. Ja, we proberen in deze stad en in deze regio ervoor te zorgen dat of je nou net begint en je hebt 1 of 1 muziekles nodig, of je een klein bandje bent en je wil achter in een café spelen, tot en met dat je zalen met duizenden mensen uitverkoopt. Nou, het moet allemaal kunnen in deze regio. Ja. En met de realisatie van deze nieuwe zaal bij de Nieuwe Nor is denk ik die hele keten van hele kleine tot hele grote zalen is compleet in onze regio. Zie je jezelf al staan in deze zaal? Ja, zeker. Dit is precies de grootte die je wil als je bent waar wij zijn. Je kunt een hele coole connectie met het publiek opbouwen, maar het heeft ook wel een soort van grandeur of zo. Je staat wel echt voor een volle zaal te spelen. Ja. Dus het heeft nu echt de best of both worlds. Een heel kort stukje uit die aflevering. Pablo van der Poel in gesprek met wethouder Jordi Clemens. Hoe is het nou voor jullie om dat te zien? Want ik kan me voorstellen dat er zoveel gebeurt in die tijd dat je eigenlijk al niet meer... Ja, je weet al niet meer dat het er zo uit heeft gezien. Nog maar een paar weken, een paar maanden geleden. Nou ja, dat is heel raar, want het is zelfs zo. Als je een week niet bent geweest, vorige week had ik een herfstvakantie.
En je komt een week later aan en dan loop je er alweer doorheen van... oh, dit is al gebeurd en dat is al gebeurd. Dus het gaat in een razend tempo. En ja, je vergeet al heel snel dat je in de bouwput ooit stond... waar we met Jan Smeet, laat maar zeggen, de eerste palen symbolisch hebben geslagen. Ja, toen dacht je nog van, ja, moet op dit kleine plekje... want toen leek het heel klein, laat maar zeggen... moet daar dan die hele zaal verrijzen. Ja. Goed, dus ja, het is heel bizar om te zien. En dan moet je ook nog niet vergeten, we doen dat midden in het centrum van Heerlen... ja, er is eigenlijk geen plek om te bouwen. Daar komt het op neer. En ik vind het ook heel knap hoe bewoners en iedereen daar omheen mee omgaat. Want het gaat eigenlijk heel soepel. Dat komt wel natuurlijk door alle informatie. Maar je moet je voorstellen dat er wekenlang van die mammoetkranen voor de deur hebben gestaan. Die daar betonplaten aan het inhijzen zijn geweest. En die door het centrum van Heerlen naar die plek zijn toegebracht. Dus ja. Ik kan me ook voorstellen dat op het moment dat je het begint te zien... dat mensen automatisch ook al een beetje gevoel daarin krijgen... en een beetje meeleven misschien ook wel met... ja, oké, er is lawaai en het is onhandig... maar het is voor een goede reden... en we zien nou wat we ervoor terugkrijgen in die straat. Ja, ze hebben het nog niet allemaal binnen kunnen zien, denk ik. En ik denk als je binnen staat dat de smel alleen maar groter gaat worden. En wat Pablo zei in het filmpje, dat is ook echt zo. Ik liep er van de week weer doorheen met onze geluids- en lichtleverancier. En die zei van ja, dat heb ik al vaker gehoord, het is net Paradiso qua opzet. En daar ben ik vooral heel erg blij mee als ik in die zaal sta. En ja, ik hoop dat iedereen dat straks na 10 maart, als we officieel opengaan, ook een keer gaat ervaren. Het is een hele brede zaal, waardoor je inderdaad dicht op het publiek staat. Hij is heel hoog, met 2 balkonnen. En dat is super uniek. Dus we hebben iets unieks erbij, denk ik, qua popzaal in Limburg. En daar was het ons wel ook om te doen natuurlijk. Ja, super tof. Die zaal, daar ben je natuurlijk trots op. Die breedte in plaats van die diepte, dat je heel dicht bovenop die ek kunt staan, noem je al. Wat is nog iets, Maud, waar je echt trots op bent, wat jullie hebben kunnen realiseren? Nou, ik denk dat voor Nieuwe Noor vooral een hele grote verbetering is in productioneel gezien, in dat je het publieksgebied eindelijk eens helemaal kan afscheiden van het artiestengebied. Ik heb zelf ook als stagehand ervaren, toen ik vrijwilliger was, hoe het is zeg maar, om drumstellen van de bands door de zaal heen het podium op te tillen. En dat gaan we straks helemaal afscheiden. Wat mensen niet altijd realiseren is dat de Nieuwe Noor was het eerste professionele poppodium van Limburg eigenlijk. Dus daar ga je een beetje het wiel uitvinden en hoe gaan we dat aanpakken. En ondertussen is iedereen eigenlijk het grote broertje geworden. En nu gaan we het eigenlijk doen zoals je het liefste vanaf het begin natuurlijk had willen doen. Dus ruimte voor vrachtwagens. Sowieso ja, dat brede podium, de zaal maar ook het podium, wordt heel breed. Dus je staat ook als artiest zijnde heel dicht op je publiek. Dus daar denk ik ook dat de artiesten zelf ook gewoon een heel mooie beleving tijdens het spelen op gaan krijgen. Ja, moet je er even in staan om het te voelen. Maar het is wel, op een gegeven moment komt het wel gewoon echt binnen. Van dit zijn we echt aan het realiseren met z'n allen. En dat zijn natuurlijk dingen ook die je als bezoeker misschien niet 1, 2, 3 ziet, maar waar je als artiest heel veel aan hebt, waar jullie heel veel aan hebben. Op het moment dat je daar aan het werken bent, ben je daar ontzettend blij mee dat het op die manier kan. Je kunt op dit moment natuurlijk al langslopen en een klein beetje proeven van hoe het uitziet. Want het ziet er op dit moment wel al te gek uit, ondanks dat je nog niet binnen kunt kijken. Binnenkijken kan op 10 maart. Dat is dé datum. Yes. Dat is de openingsdatum. Het is wel het idee om, laat maar zeggen, nog vooruitlopend. We moeten even kijken of de planning technisch allemaal gaat. Zouden we nog wat rondleidingen willen doen voor geïnteresseerden. Zodat we een beetje kunnen proeven hoe het eruit komt te zien. Want het is een IBA-project, dat moet ook niet vergeten. En we hebben een IBA-tentoonstellingsjaar. En wij mede aan de IBA hebben te danken dat we dit kunnen realiseren. Dus we willen ook kijken, laat maar zeggen, dat de mensen dat die binnen alvast kunnen ervaren hoe het is. Dus en met de carnaval gaan wij op proef draaien. Ja. Als alles volgens de maatregelen straks dan door mag tenminste. Ja, en het wordt ook een hele strakke planning om dat te kunnen realiseren. Maar het doel is nog altijd wel om carnaval gewoon eigenlijk te kunnen proefdraaien. En dan met alternatieve dance gewoon de hele carnaval gewoon te kunnen knallen. En gewoon voor jullie voor de eerste keer te kunnen beleven. Ja. Precies, fine-tunen. En dan weten we een beetje waar de probleempjes misschien ontstaan. Dan kunnen we dat oplossen. Overigens moeten we niet vergeten dat we ook nog een kleine zaal hebben. Hè? En dat we voor de talentontwikkeling veel meer mogelijkheden krijgen. En dat we een samenwerkingsovereenkomst met Vista College hebben gesloten. Om daar, laat maar zeggen, een real life, zeg maar eventjes, werkplek te realiseren waar licht, geluidsmensen en mensen van de afdeling evenementen, productie, echte ervaring op kunnen doen, echt dingen kunnen organiseren. En je kan dus straks ook 's avonds naar een Vista
concert toe in de kleine zaal. Dat is een van de dingen die we daar kunnen doen. Mooi. En dus dat helpt ons ook meer. Omdat vroeger hadden we alleen die kleine zaal als onze hoofdzaal. En werd die eigenlijk soms wel eens wat onbereikbaar. Hadden we het gevoel voor de kleinere Voor dat bands. soort gezelschappen. Ja. Ja. En zo Ja. komt het allebei samen. Zo komt dat weer samen. Hopelijk kunnen we er inderdaad snel al van genieten in de vorm van een rondleiding. 10 maart gaat in ieder geval in de agenda. Ik kijk er enorm naar uit. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie gaan doen. Dank jullie wel dat jullie al een klein stukje erover wilden vertellen. En we gaan het binnenkort meemaken. Johan de Niet en Maud Berber van de Nieuwe Noord. Dank jullie wel. Dankjewel. It's alright when there's nothing you can do, when you're feeling like a fool, when you feel a little low, when you feel a little moody, like you're missing out on beauty. When there's nothing you can do, when you're feeling like a fool, when you feel a little low, when you feel a little moody. Am I insane? Closer. Make sure this kid will go straight. Well, do you really think I've got this? 'Cause I don't feel like I can do this on my own. If this is normal, then I'd rather be fucked up. Yeah, bitch, yeah. Bitch, I'm iced out. Yeah, bitch, yeah. Bitch, I'm iced out. Wat doe je lastig? Ik geef je time out. Time out, yeah. Ik geef je time out. Pull up in your city, like goody goody. Take me down. But I keep floating around. Keep my head up so I won't drown. Allemaal nieuwe muziek uit Limburg. Je kunt het ook in zijn geheel checken, want Pop in Limburg verzamelt al die nieuwe muziek in een Spotify-lijst. De Release Radar Limburg 2021. Zeker even volgen, want hoe meer volgers, hoe beter. Ik zei het net al, we gaan het ook nog even hebben over evenementen en corona. Dat klinkt in eerste instantie best zwaar, maar we gaan het ook over leuke dingen hebben, toch? Linda, Glenn, dank jullie wel dat jullie hier zijn. Linda Wening, je hebt Script Events en je bent ook corona-coördinator, heb ik gezien. Dat is een titel die je misschien liever niet had willen hebben, Nee, maar die de afgelopen tijd zeker nodig is geweest. Ja. Wat doe je dan precies? Ja, corona is natuurlijk niet te coördineren, maar wel de maatregelen die erbij komen kijken. En dat betekent, wat doe je dan precies? De maatregelen veranderen voortdurend. Dus het is natuurlijk per evenement en per periode verschillend. Maar als we bijvoorbeeld naar Op Dreef kijken, waar ik Glenn mee heb mogen helpen, dan zat het hem vooral in de corona-toegangsbewijzen en het binnenkomen. Want je mocht daar, voor de ingang moest je nog 1,5 meter afstand houden. En als je binnen was, hoefde dat niet meer. En alles wat daarbij komt kijken. Ja, dat Ja. betekent natuurlijk vooral de hele tijd meebewegen. Glenn, we hadden het al heel even over Op Dreef, daar ben je bij betrokken, hè, bij de organisatie. Ja. Hoe gaat dat nou bij zo'n festival? Want ik kan me voorstellen dat je af en toe echt even met de handen in het haar zit van wat is het nou? Wat kunnen we nou? Ja, het was een zeer uitdagend jaar, daar hadden we het net al over. En ik ben heel blij dat Linda erbij is gekomen om eigenlijk ons daarin te ondersteunen. Want als organisatie wil je gewoon bezighouden met het organiseren en produceren van leuke evenementen. En niet met corona natuurlijk. Nu was het wel een ding waar we rekening mee moesten houden dit jaar. En mede dankzij het coronaplan van Linda hebben we toch nog een aantal evenementen kunnen doen. Dus daar zijn we heel blij mee. Ja, waaronder ook een soort alternatief, een mini-Op Dreef. Hoe zijn jullie daarmee aan de slag gegaan? We hadden eigenlijk 14 en 15 augustus voor de grote editie. Dat was letterlijk de datum waarin we te horen kregen dat het maar tot 750 bezoekers kon. Dus dat was super balen, maar op een gegeven moment ga je kijken van, laten we vooral kijken naar wat wel kan. En dat gaat dit jaar gewoon niet, dus we moeten gewoon doorschuiven naar volgend jaar. En toen hebben we 8 edities met 750 bezoekers mogen houden. Dus zo hebben we wel nog iets kunnen doen dit seizoen en dat was superleuk. Laten we heel even kijken naar die clip van Op Dreef. Bongola, bongo cha cha cha, parlami del Sud America. Quello che dicono laggiù, forse fantasie nulla più.
heel anders dan dat je je voorgesteld had. Maar als je al die mensen zo bij elkaar ziet, denk je toch, oh heerlijk. Ja, Ik ben blij dat je iets kunt doen. zeker. Toen we het horen kregen dat het niet door kon gaan, toen dachten we eigenlijk van laten we gewoon niks gaan doen. Laten we onze energie besparen voor volgend jaar en daar met frisse moed tegenaan gaan. Maar achteraf zijn we natuurlijk super blij dat we iets hebben kunnen doen. Het is niet veel, maar het was super leuk om te doen. Dus, en je krijgt er goede reacties door en mensen hebben ervan genoten. En uiteindelijk is dat hetgeen waarom je een feestje geeft. Ja. Dus, Waar zitten jullie nu eigenlijk in dat proces? Want de winter komt eraan en ik neem aan dat jullie al een beetje naar volgend jaar aan het kijken zijn. Maar we weten eigenlijk nog net zoveel als afgelopen jaar. Hoe ga je daarmee aan de slag? Het mooie was hier eigenlijk dat de gemeente Bezel en de veiligheidsregio vanaf het begin af aan in gesprek wilden. Zodat je je plannen kunt klaarmaken voor volgend jaar. Het is nooit verspilde tijd en moeite geweest wat we samen hebben gedaan. Dus de plannen liggen eigenlijk klaar voor volgend jaar. Op basis van corona-toegangsbewijzen. En hopelijk hoeft dat helemaal niet meer. Ja. En voor jullie? Ja, eigenlijk hetzelfde. We hebben in die periode daarvoor hebben we natuurlijk de hele planvorming klaargemaakt voor 14 en 15 augustus. Dat kon dus helaas niet doorgaan, maar die planvorming die zal ongewijzigd blijven. En het is nu vooral fine-tunen, kijken naar wat beter kan en die tijd ook echt benutten om er een nog mooier evenement van te maken. Ja, ik vind het echt te gek dat jullie zo doorpakken daarin, want het moet toch niet niks zijn? Zijn er echt momenten geweest waarop je dacht, waarom doen we dit eigenlijk nog? Of is het altijd duidelijk geweest, we gaan iets doen, hoe dan ook? Nou, dat is niet echt duidelijk geweest, want je organiseert natuurlijk een festival omdat je meerdere podia wilt bieden, meerdere genres. Je wilt het heel lekker breed gaan en ook groot natuurlijk. En dat is met 750 bezoekers niet. Dus toen wij voor de tweede keer te horen kregen dat het weer niet door kon gaan, toen dachten we wel van ja, weet je, die paar weken daarvoor waren super spannend, want het was letterlijk of wel of niet. En als je daar dan zoveel energie in duwt en je bevestigt alles en je neemt het risico eigenlijk in de hoop dat het wel door kan gaan en je krijgt dan te horen dat het dus niet kan, dat is wel heel frustrerend. En vooral dan bij de tweede keer. Ja, dan moet je het echt even uit je tenen trekken. Ja. Dat hebben jullie tot nu toe telkens weer gedaan. Hoe doe je dat? Want misschien zijn er wel meer mensen die op dit moment stoeien met het organiseren van een evenement of iets bij hun in de buurt of ergens in Limburg. Hoe ga je toch door? Ja, je wordt toch gevoed door je bezoekers. En dat is iedere keer de kers op de taart. Wanneer je die mensen een mooie dag kan bezorgen, dan dat voedt je weer om door te gaan eigenlijk. Ja, en voor mij betreft, ik vind het leuk om de grijze gebieden te zoeken. Wat wel kan om evenementenorganisatoren te helpen. En de overheid ook. Bij hoe je nu bepaalde evenementen zou kunnen aanpakken. Ja. We kijken met goede moed naar het volgende jaar. Hopelijk kan dan ongeveer alles weer. Wat gaan jullie de komende tijd nog doen? Ik heb een aantal leuke projecten op Met de Script planning. Events ook? Ja. Eentje voor het WMC, een kerkraden, die mag ik begeleiden. En ik mag Pop in Limburg helpen met een hele leuke opdracht. Waar je nog niks over gaat zeggen. Nog niet, nee. Oké. Dat is nog een verrassing. En Glenn? Ja, wij hebben afgelopen weekend de laatste editie gehad eigenlijk. Dus we hebben het seizoen afgesloten. We gaan nu naar binnen. We gaan een aantal, als het goed is, nog een aantal evenementen doen dit jaar. En de rest van de tijd focussen op 4 en 5 juni volgend jaar. Dus volle moed vooruit. Glenn Soentjens en Linda Wening, dank jullie wel voor jullie komst. Toch fijn om even te horen hoe het op dit moment is. Want we moeten erover blijven praten in de hoop dat we zo snel mogelijk natuurlijk weer volle kracht vooruit kunnen. Dank jullie wel. Dit was het voorprogramma, de laatste aflevering van dit seizoen, maar niet getreurd. Komende tijd is er nog heel veel los in de Limburgse muzieksector. Zo komt de Limburgse Popprijs er weer aan. Afgelopen jaar hebben we de Limburgse Popprijs ook uitgereikt in verschillende categorieën. En vanaf nu kun je jouw favoriete act weer nomineren. Dus heb je iemand die in een band zit of een goede singer-songwriter die je kent, misschien ben je zelf wel een hele goede artiest, mag je gewoon over jezelf zeggen, dan kun je vanaf nu nomineren op limburgsepoprijs.nl. Dit is hoe het er de vorige keer aan toe ging. Wie wordt de winnaar? De winnaar in de categorie Beste Limburgse Artiest is... Wie wordt het? Oh, ik zie ze kleuren, hè? Hij gaat naar... Blackbird. Naar Merel. Yeah, I told ya when I'm older, there
taught me everything that I needed to know. Yeah, I told ya when I'm older, there is nothing I can do. Yeah, I'll show ya whatever comes my way. I am ready, 'cause I'm like you. Yeah, I told ya when I'm older, there is nothing I can do. Yeah, I'll show ya whatever comes my way. I am ready, 'cause I'm like you. Blackbird won de prijs voor beste Limburgse artiest. Je kunt nu dus stemmen op jouw favoriet voor de Limburgse Popprijs. www.limburgsepopprijs.nl. Dat was een corona-editie. Misschien komt er nog zo een aan. Misschien met publiek. We gaan het zien. Hoe dan ook wordt die prijs uitgereikt. Tot die tijd is er nog heel veel te doen op popmuziekgebied in Limburg. Zo kun je inderdaad ook nog inschrijven voor Zuiderstorm. Daar hebben we het eerder al over gehad in het voorprogramma. Ben je artiest en wil je heel veel spelen in Limburg? Schrijf je dan in. Daarnaast kun je op 19 tot en met 22 januari ook naar Eurosonic Noorderslag, het grootste showcase festival van Nederland. Daar spelen ook een aantal Limburgse acts. Op 10 maart is dan die uitreiking van de Limburgse Popprijs en de opening van Nieuwe Noord niet te vergeten. En op 27 maart is de voorronde van Kunstbende in Sittard. Dit was het voorprogramma. Alles over de Limburgse popmuzieksector. Als je nog tips hebt, zijn die altijd welkom. muziek@l1.nl. Dankjewel voor het kijken. Fijne avond.